Goedenavond, het is tijd voor het nieuws van zondag 27 oktober. Het is een jaar geleden dat Alietje en Mickey om het leven kwamen toen ze samen op de fiets werden aangereden in de Van de Spiegelstraat in Goes. Familie en vrienden kwamen daarom vanmorgen samen op de plek van het ongeluk om te herdenken, maar ook om een monument te onthullen ter nagedachtenis. Hartelijk bedankt voor jullie aanwezigheid hier zo. Dat doet ons heel erg goed. We wisten wel dat we wat wilden doen, maar we wisten niet zo goed wat. Ze stuiten op de Ghost Bike, een monument dat in het buitenland veel voorkomt. Die worden geplaatst waar mensen zijn omgekomen op de fiets door een automobilist. Ze zaten ook met z'n tweeën op één fiets. En ja, ik vond het gewoon een heel mooi idee, zeg maar. En ook dat het twee betekenissen heeft, eigenlijk ook gewoon voor ons en voor iedereen als herdenking. Maar ook dat je toch na gaat denken van... hier is zo'n vreselijk ongeluk gebeurd. Dan ga je toch wel nog een keer kijken en wel afremmen als je hier langs rijdt. Dan zouden we er maar één ander slachtoffer mee kunnen voorkomen. Dat hier een veilig oversteek is. Like a sunset, dying with the rising of the moon. Gone too soon. In Hoedekenskerken werd dit weekend de slag om de Schelde herdacht. Dat riep bij veel aanwezigen herinneringen op. Je kan die dingen niet weg blijven duwen en je moest ze zien te herdenken. Zeker voor al die mensen die hier neerliggen. Voor wie hebben jullie die krans neergelegd? Voor mijn moeder. Mijn moeder is daar getroffen, ze was 49 jaar. En mijn broer, die was 16 jaar. En ik was in shock. Mijn broer die lag voor me op de grond, dood. Dat meisje daar, dat zat in mijn klas. Veel van deze mensen die zo... Dat vrouwtje hier naast, dat was onze buurvrouw eigenlijk. En bijvoorbeeld dat er gezongen wordt, die liedjes die mensen dan met gras zongen toen. Dat zit altijd nog en bij je binnenste, zou ik maar zeggen. Tijdens de Nacht van de Nacht gisteravond waren er op 20 plaatsen activiteiten in Zeeland. In Westkapelle kon je bijvoorbeeld in het donker dineren. Het is wel een beetje zoeken hoor. En het is een lekker visje, maar er zitten wel graten in. Dus je moet een beetje oppassen dat er niet iets in je keel schiet natuurlijk. Bent u speciaal voor de Nacht van de Nacht komen eten? Ik wil niet vervelend, maar ik wist dat helemaal niet. Maar ik vind het verder prima, maar dat het de Nacht van de Nacht was, dat was mij niet bekend. U dacht, waarom doen ze dat licht niet aan? Nou, wij hebben er ook om gevraagd, want ik kon die graadjes niet vinden. Naast het donker tafelen waren beide vuurtorens in Westkapelle geopend en was er een lampionnoptocht die zonder straatverlichting nog best wel spannend was. Ja, we moeten zorgen dat alles zo veilig mogelijk is, want er lopen een hoop kindertjes achteraan. Je wil je toch echt niet weten dat er wat mee gebeurt. Het is echt donker, hè? Het is echt donker, ja. Daar is het ook de Nacht van de Nacht voor. 1 keer per jaar doen we dat en dan, dat is landelijk. Overal is het licht uit. Energiebesparing. En niet te vergeten tegen de lichtvervuiling. En misschien ook een beetje omdat het zo mooi en gezellig is. Sowieso is het een weekend vol herdenkingen in het teken van de Tweede Wereldoorlog. Daarbij waren ook tal van originele legervoertuigen aanwezig. Ze startten gisteren hun herdenkingsdag bij de Sloedam, reden door naar de herdenking in Baarland om een herdenkingsdag af te sluiten net buiten onze provinciegrenzen bij het défilé in Bergen-op-Zoom. Een uitgebreide reportage van al die herdenkingen is maandagavond te zien in Evenement van de Week, na het nieuws. In de eerste klasse B van het zondagvoetbal speelt Vlissingen de thuiswedstrijd tegen Rood-Wit uit Sint-Willebroord. Rood-Wit spelend dit keer in het blauw in de aanval via Ayoub Boudouche, die na een klein half uur spelen hier de 0-1 binnenschiet. Terwijl tot dat moment de beste kansen voor Vlissingen waren. Slotfase van de eerste helft. Joran Malipaard. Die vindt daar Azanagui, Thomas de Rijke. En dan had een hele moeilijke hoek de gelijkmaker
Thomas de Rijken met de 1-1 bal voor het rustsignaal. 10 minuten tweede helft. Vlissingen komt eruit via Joran Maliepaard. Heeft de ruimte voor het schot en strandt daar op de doelman van Rood-Wit. En in tweede instantie ook blijft 1-1, terwijl Vlissingen in de tweede helft toch de betere kansen heeft. Opnieuw de opbouw via Etienne Mali. Nicky van Merjeboer. Via gaat die bal er toch in. 2-1 in het voordeel van Vlissingen na 23 minuten in de tweede helft. En Vlissingen gaat door. Joran Maliepaard speelt zich goed vrij op die rechterkant. Komt de voorzet voor Mourad Azanagui. Heeft alle ruimte om de hoek te kiezen. 3-1 voor Vlissingen. De ploeg van trainer Kevin Hollander blijft thuis ongeslagen en klimt een plekje op de ranglijst naar de 6e plaats. Een storing trok afgelopen nacht over Zeeland en het ging met wat regen gepaard. Maar vandaag kwamen we aan de achterkant terecht. In de koudere lucht. Gisteren was het plaatselijk nog bijna 20 graden. Vandaag moesten we het doen met 12 graden. Maar uiteindelijk kwam dus wel het zonnetje tevoorschijn en het was gewoon droog vanmiddag. Vanavond en vannacht hebben we een mix van wolkenvelden en opklaringen. En het kan afkoelen tot zo'n 3 graden. Aan zee is het met 8 graden wat minder koud door het relatief warme zeewater. En morgen hebben we best een aardige dag met een mix van wolken, zon, lokaal een buitje, met name aan de kust, maar op veel plaatsen blijft het droog. En waait daarbij een zwakke tot hooguit matige noordenwind. En de middagtemperatuur ligt rond normaal met 13 graden. De dagen daarna wordt het nog iets frisser. Overdag zakken we woensdag zelfs terug naar een graad of 10. En ook in de nachten wordt het wat frisser met misschien wel een graadje vorst lokaal. Vanaf donderdag krijgen we meer bewolking met later in de week ook weer wat neerslag. Tot zover Zeeland Nu. En bent u nou geïnteresseerd in de Zeeuwse geschiedenis? Kijk dan vanavond om 20:30 of om 10:00 naar De Vergeten Slag. Een documentaire over de slag om de Schelde. En verder vanavond natuurlijk de collega's van Omroep Zeeland Sport, zoals u van ons gewend bent op de zondagavond. Fijne avond en tot morgen.